Hartstikke leuk dat je me zocht naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. Ja, ik ga eigenlijk een heel heugelijk feit te vieren. Het is namelijk zo, er bent 10.000 abonnees. Wat een mijlpaal. Waar je dat nou, zij, Sonny Lien, denken kent dat het kanaal ooit op 10.000 abonnees komt. Zo meer dan 10.000 mensen doen misschien, die doen channels, binnen abonneerd. En dan kun je nog steeds abonneren voor zelfs, want ja, als je 10.000 helje kent, dan denk ik van, dan kan ik ook wel 100.000 helje. Dus ik zou zeggen, abonneer je even. Toch hieronder op die knop drukken, abonneren. En dan bestek je van die vele abonnees. Ja, dat doet me wel goed. Wel mooi dat mensen dit zo waarderen kennen in die zin. Hey, dat is toch bijzonder. Dus ik denk van, ik ga het nog vieren, maar een hele mooie video hier vanuit Ljout in de Prinsentuin. Goeiedag meneer. Mag ik je wat vragen meneer? Nee? Dat was natuurlijk net zo wijs dat mensen nou al denken van hier wil ik net niet meer praten, want deze mensen gaan zo volle volgers, dan heb ik zo volle pensioen. Dat zal wel wat afvalt denk ik. Maar ik heb wel steeds meer vernemen dat de mensen op die tak komen en die herkennen me dan en iedereen steekt de hoorn op en mensen meer de toeter in en weet ik volle wat. Dat is wel ja, ook bijzonder om dat te vernemen. Want, wat brengt u hier in Leeuwarden? Vakantie, de zomervakantie. Ah, oké. Zomervakantie. En ja, je hebt eigenlijk de slechte gewoonte om altijd naar buitenland te gaan. In deze rare tijden blijf je thuis. En wat is het mooi hier. Het is eigenlijk echt een super ontdekking. Ja, dat heb je eigenlijk misschien niet eens zo door, hè? Nou, ergens vermoed je het altijd al. Maar die bevestiging is er nu zeker. Ja, wat vind je hier zo mooi dan in Ljout? In Ljout, nou ja, heel veel mooie oude, ja, veel geschiedenis. Mooie oude architectuur en cultuur. En ja, en sowieso, de mensen hier zijn ook heel vriendelijk. Je voelt je heel welkom. En ik vind het jammer dat ik niet beter Fries kan. Je wordt er wel nieuwsgierig naar. Ja, dus, want als ik jouw accent zei, hè, dat verraadt een wat noordenachtergrond. Maar... wat noorden? Nou, een beetje Duits. Ja, helemaal goed. Ik woon hier bijna 40 jaar in Nederland. Maar ja, ik ben natuurlijk pas met rond 20 hier naartoe gekomen. Dus dan raak je het niet helemaal kwijt. Hè? En je bent geboren in Duitsland? In Duitsland, ja. Waar? In Keulen. Oh, in Keulen. Oh, ja. En waarom ben je dan naar Nederland takken? Ja, op weg naar het zuiden, naar mijn studie, kom ik toch een Nederlander tegen. Ja, en die heeft mij gewoon meegenomen. Dus liefde? Ja, liefde, absoluut. En hij staat daar. Dus, je wacht op jou? Ja, oké. Precies. Hij is dezelfde gebleven, inderdaad. Hiervoor ooit denken kent dat je mijn Hollander trouwen zo dan? Hoe zat dat? Wat was dat? Had u dat ooit kunnen bedenken dat u nee, met een Hollander zou trouwen? Nee, ik was altijd gericht op het zuiden, naar mooi weer en zo. Maar ja, dit heeft me vastgehouden, dit mooie land. Ja. En keer hoorde ik wel waarom naar Duitsland dat wij in denken, joh? Die versta ik nu ook niet helemaal, behalve Duitsland dan. Gaat u weer terug naar Duitsland om daar te wonen? Of, Nee, echt niet. Nee. Ik ben sinds een paar jaar ook Nederlander. En ik denk als ik echt zou moeten kiezen tussen mijn twee paspoorten, wat ik niet hoop, want de ene is natuurlijk echt je worteltje, dan zou ik toch de Nederlandse kiezen inmiddels. Na bijna 40 jaar voel ik me hier veel meer thuis. Ook al is het altijd mooi om nog weer daar op vakantie te gaan. Ja, zeker. Komt u nog vaak dan in Duitsland? Nou ja, de laatste 2 jaar zeker niet, door die rare corona-toestanden. Maar normaal gesproken wel, ja. Wow, zeker 1-2 keer per jaar, want ik heb daar ook nog familie wonen. Ja, tuurlijk. In Keulen? Ja, in Keulen, inderdaad. Maar ook nog andere plekjes, nog vrienden van vroeger. Want waarom bent u niet naar Duitsland gegaan, dacht ik? Nou, omdat ik hier een baan had, net. Ja. 1 oktober zou ik beginnen, Ja. 82. En dus ja, dat geef je niet zomaar op. En zij had geen baan. Ja, maar ik had er ook helemaal geen zin in. Ik was eigenlijk al weg uit Duitsland, ergens anders heen, naar het zuiden. Ja, het zuiden, ja. En dan maar Nederland. U hebt er daarvan weer houden. Dus ik heb geluk gehad. Aan de andere kant zij ook, want ze heeft het hier toch alweer gevonden. Ja. En uiteindelijk ook... Maar hoe bepaal je dat dan? Ja, u had natuurlijk al een baan, dus dan zegt u van nou, je komt hier maar naartoe. Ja, en zij vond, wij woonden vlak bij Amsterdam, of in Amsterdam woonde ik toen. Ja. Nou, ze had het enorm naar de zin. Vond ook vrij snel werk en dat viel ook heel goed. Ja. En toen vonden we een leuke woning in Amsterdam en zo blijf je hangen. Ja. En welke taal spreek je dan met elkaar? Nou, eerst Engels. Ja? Ja, eerst toen wij hebben elkaar in Zwitserland leren kennen. Ja. En hebben we Engels gesproken. En later
ja, wat een mix van Engels, Duits, Nederlands. Het Ze is heeft ook- heel snel Nederlands geleerd. Ja, oké, Ja, dat maakt het ja. natuurlijk wel makkelijk. Want ja, ik zou zeggen, ja, op zich kunnen wij natuurlijk wel Nederlands nog een redelijk Duits. Tenminste, ja. Ik kan me nu redelijk redden. Ja. Maar het punt is, ik ben op zich beroemd voor mijn talenknobbel. Ja? En ik ben vertaler, dat is mijn beroep. Taal is ook een beroep. Kijk. Ah, maar nog geen Fries dus? Nee, Nee. maar ik denk als we hier waren op een land, dan zou ik dat inmiddels wel spreken hoor. Ja, hè? Ja, want waar woon je nu dan? Ja, in een dorp bij Amsterdam. Oh, oké. Lekker. Ja. Oh, zo in de buurt van Amsterdam. Ja. Ja, dat heeft Ja. niet veel zin om Fries Fries te te leren, hè? Niet echt. Vindt u het een mooie taal, Fries? Ja, sterker nog, ik ben echt van 2 Friese ouders. Oh. Die mij helaas nooit Fries hebben geleerd. Maar ik versta het helemaal prima. Ja. Alleen ik spreek het eigenlijk niet. Ja, ik zou het, als ik hier zou gaan wonen, zou ik Fries gaan spreken. Ik heb wel gewoon mijn Fries mee op. Ja, geen enkel probleem. Nee, hè? Nee, Ja, hij verstaat dat het versta wel. ik helemaal. Ja. Het is me zo vertrouwd. Ja. En, maar mijn ouders die zijn eigenlijk vrij snel, die komen uit Gaasterland. Vrij snel in de polder, in Noordoostpolder terechtgekomen, daar ben ik ook geboren. En dus ja, mijn hele familie is Fries. Dus Fries klinkt mij echt super vertrouwd in de oren. Ja, ik vind het eigenlijk wel jammer dat ze dat nooit gedaan hebben. Nee, dat hij soms wel. Hè? Alles dan het ben net maar jou, dat die ik soms ook wel. Meestal best wel schande vinden. Ja, Ja, van, nou, vind ik ook. alles hebben je dat nooit leerd. Ja. Nee, dat is op zich wel. En wat ja. ik heel jammer vond, Ja. en daarom we hebben één dochter, die spreekt Duits met haar moeder. Kan ze doen, ze verstaat het ook helemaal prima. Ja. Want in de tijd dat het echt, dat het erom spant, gaan die ouders, gaan mensen toch in hun moedertaal denken en praten. En dat heb ik gemist. En dat is wel, of gemist, ja. Maar dat is wel een ding. Ja, als het erop aankomt, dan denk je in je moedertaal. Ja, nee, dat is voor Ja. mij natuurlijk correct saai. Ja, Ja. Fries is mijn, ja. Ja, in mijn taal. Met metaal, ja, zeker. Ja. Ja. Oh, je kan hem opheffen. Ja, zeker. Ja. Ja, ik dacht, ik ging hier in de Prinsentuin even wat meesting vregen. En natuurlijk binnen wordt meesting. Maar wat me eigenlijk opvalt, en dat zult je direct wel. Er zijn eigenlijk heel net zo volle meesting hier in de stad. Dus hoe zei ze van, het is vakantie, maar... Goeiedag. Mag ik je wat vragen? Jazeker. Je bent toerist hier? Ja. Een beetje, ja. Waar kom je bij? Scheveningen. Uit Scheveningen. Ja. Ik dacht, wat is hier eigenlijk rustig hier in Ja, Leeuwarden? vinden wij ook. Ja. Ja, vinden wij ook. Enig idee hoe dat kan? Ik zou zeggen dat een heleboel mensen in Nederland zijn gebleven. Ja, maar niet in Leeuwarden. Maar niet in Leeuwarden. Nee. Nee, het is een mooie stad. Ja, wat is dan de reden voor u om hier naartoe te gaan? Familiebezoek, afspraken. Oh, ja. Maar ook gewoon lekker Leeuwarden bezoeken. Wel eerder geweest hier? Heel vaak. Oh, Heel vaak. We hebben wel al heel heel veel goed. gezien. Ja. Ja, Nou. met het, wat was het? Wat was het nou? Europese hoofdstad? Was het? Culturele hoofdstad. Culturele hoofdstad. Ja. Zijn we geweest, was prachtig mooi. En wat is Ja. nou het verschil tussen Scheveningen en Leeuwarden? Heel groot. Ja? Ja, heel groot. Zee, hè? Ja, de zee, ja, maar ook de mentaliteit denk ik wel. Wel wat Ja? gemoedelijker hier. Ja. Het is hier gemoedelijker dan in Scheveningen, ja? Absoluut. Ja. En iedereen kent elkaar. Ja, oké. Al veel Maar is in Scheveningen is het wat harder of zo, moet ik het zeggen? Toeristisch. Daar heb je echt toeristen, hè? Ja, dat Dat deelt zijn het de nog. echte toeristen. Ja, die ontvluchten eigenlijk een beetje. Nee hoor. Dat heeft ook wel wat. Het heeft ook wel wat. Ja. Ja hoor. Ja, maar ja, Leeuwarden is gewoon uniek in zijn soort. Want dat merk je natuurlijk wel. Ja, Scheveningen zal dat wel vol zijn, die boulevard daar natuurlijk. Ja. Dat Ja, heb je ja, in Leeuwarden. Ik liep zo niet zojuist door de Prinsentuin, maar er lopen Ja, daar weinig liggen mensen. wij. We zijn met de boot. We liggen in de Prinsentuin. Ah, oké. En dat is prachtig. Maar ik vind ook veel culturele dingen hier mooi. We zijn ooit in de Blokpoort-gevangenis geweest. Hebben we Oh, een rondleiding gehad. Ja. Echt heel mooi, met al die ateliers. En, ja, we hebben eigenlijk wel heel veel gezien hier. Ja, Ja. dus dat culturele hoofdstad, dat klopt Dat wel, heeft denkt u, ja? Ja, dat heb ik wel heel erg aangesproken. Mooie voorstellingen gezien ook in een kerk. Ik weet niet meer welke het was. Waar Marijke Meu begraven was geweest. Dat was daar zijn we geweest. Hebben we voorstelling. Is dat deze kerk? Ja, dat is, ik denk dat deze is. Nou, ja. Een grote kerk, ja. Ja, dat was een hele voorstelling. Ja. Al die winkeltjes, alles was erbij betrokken. Dat was prachtig Je mooi. herkende niet eens meer terug. Nee, ik herken het niet eens meer terug. Nee, ja, dat was schitterend mooi. Heel veel indruk gemaakt. Maar je hebt veel familie hier in Leeuwarden wonen. Ja, we hebben ook nog familie in Bent u dan een Leeuwarden. Fries? Nee, hij heeft een volle neef. Die Volle woont- neef. Ja, een volle neef. Dat is wel die een Fries. woont- Ja,
Ja. Ik ben geen Fries. Nee, jij wel. Ik ben Ja, uit Scheveningen. Nee, hun zijn echt... Hun zijn Fries. Ja. Je bent een echte Scheveninger? Ik Ja, wel. zeker. Ja, oh je ook? Ik wel. Hij niet, ik wel. Oh ja? Wat maakt het verschil dan? Met de achternaam. Oh ja? Ja, natuurlijk. Ik ben een pronk. Hij niet. Pronk? Dat is een echte Scheveninger, dat zijn pronken? Of pronken? Pronk, Jol. Ja, Knoester, Roeleveld, een hele tak. Ja. Dat doen we vaker, hè? Bepaalde, Volendam is misschien het bekendste voorbeeld daarvan. Ja, maar dat je dan ja, inderdaad... ook heel veel. Heel veel. Ja, maar dat is in Scheveningen is ook wel zo. Ja, absoluut. Ja, dat is ook echt een dorp. Want u zegt er... Weer wel straaljagers natuurlijk, maar, nee, maar u zegt ervan, een beetje ons kent ons hier misschien meer in Leeuwarden, maar als je denkt van Scheveningen, iedereen heeft dezelfde achternaam, of in ieder geval veel dezelfde achternaam, moet je elkaar ook wel een kennen. bepaalde kern. Hoor. Oude Scheveningen wel. Oude Scheveningen is ook gewoon een harde kern. Er is natuurlijk veel nieuwbau waarschijnlijk. Nee. Niet? Wij wonen in Nee, de oude Scheveningen. Dat is er wel, Scheveningen. maar wij zitten in het oude. We zitten echt in het dorp. Oké. Leuk. Ja. Ik zie, u bent ook wel een beetje trots op Scheveningen, zie ik wel. Hij Want is trots op Scheveningen. Ja. u heeft er ook zelf een vest van aan. Ja, Hè? ja. U draagt het wel uit, zou ik maar zeggen. Ja. Ja, we dragen het. Ja. Nee. Ja, nou, veel Ja, succes. tot hè? ziens. Ja. Hoi. Wat is met je ogen trouwens? Ik zie nog in je ogen zitten kijken, of niet? Of is dat gewoon... Ik heb een columboom. Wat is dat? Dat is een onafgemaakte iris. Onafgemaakt? Oh, dat is gewoon van het geboorte of zo? Ja, dat is gewoon geboortefout inderdaad. Mijn lichaam besloot dat niet af te bouwen en daardoor is het iets gevoeliger voor zonlicht. Betekent dat nog iets voor je zicht dan, of niet? Nee, toevallig is het mijn goede ogen, maar ja, het is dus gevoelig voor zonlicht. Als de zon fel schijnt, dan loop ik vaak zo. Ja. Als een piraat. Heb je nu vakantie? Of, Ik heb vakantie inderdaad. heb je nog plannen voor de vakantie? Echt super veel chillen. Ik maak muziek en kunst en zo. En nou ja, om gewoon dat te doen zonder iets in de planning te hebben, dat is weer heel bevrijdend natuurlijk. Maar ja, ik zit ook alweer een tijdje op een uitkering. Ik moet het inderdaad maar gaan monetizen. Ja, maar wat voor kunst maak je dan? Kun je het verkopen of kun je er iets aan verdienen? Ja, ik ben net shit aan het verkopen voor het eerst in mijn leven. Ik heb me heel lang ook niet echt chill gevoeld over mezelf. En ja, dan kom je niet naar buiten met het werk dat je doet of zo. Als je gewoon niet jezelf kan waarderen, zeg maar. Ik ben nu inderdaad aan het testen om posters te verkopen en dergelijke. Laatst een Catgirl verkocht, echt zo'n anime ding. En nou ja, ik ben al jaren een mangaka eigenlijk. En probeer de videogames mee te maken en de muziek voor te maken en al dat soort dingen. Maar het grootste deel is eigenlijk het willen verhalen vertellen en ja, goed maken wat World of Warcraft vernietigd heeft, omdat ik ooit alleen maar escapisme deed. En vandaar een hele leven gebaseerd op fantasy. Kun je ergens vinden? Of, nee, nog niet. Ik ga binnenkort dingen op internet zetten. Er zijn heel veel random mensen in Leeuwarden waar ik de laatste 8 jaar wat dingetjes voor gedaan heb. Dus ongetwijfeld zal misschien wel eens een keer iets van mij gezien hebben. Een sticker of een poster of zo. Maar ja, dat is ook niet werk waar ik zelf dan zo chill achter sta. Omdat het heel veel gewoon voor kunstopleiding is geweest en dat soort dingen. En ik heb nog wel heel wat connecties waar ik dan af en toe wat dingen mee doe. Maar ja, ik heb niet een hub van, oh kijk hier weer shit. Ik ben ook sociale media dood al jaren. Dat is natuurlijk wel het moment natuurlijk, hè? Om even een shout-out, om even iets naar jezelf natuurlijk te... Ja, dit is het moment. Ik heb je toevallig echt 2 maanden geleden jou gespot. Oh, je hebt hier een vlogger guy die hier leuk mensen interviewt en dergelijke. Goh, wat een hippe marketing stunt zou dat zijn als ik dan inderdaad dingen op internet zou hebben staan. Nee, dat heb ik niet. Nee, My bad. Ziet er leuk uit. Thanks. Nou zei die persoon zojuist van, hey, die ziet er leuk uit. Krijg je vaak comments op je uiterlijk? Ik zie me heen en weer bouncen omdat ik meteen getriggerd ben. Veel. Er zijn sommige mensen die echt denken dat ik 4 verschillende personen ben. Omdat ik ook iets van 7 verschillende pruiken heb. En als ik in boy mode ben, dan zie ik er nog wel heel anders uit. Maar ja, ik heb eigenlijk sinds ik uit de kast ben van 7 jaar geleden, heb ik ook al hele nare ervaringen gehad. Dat ik er bijna radicaal feminist van ben geworden. Omdat ja, gewoon dronken mannen. Of het nou blank of bruin is, het zit gewoon soms aan je zonder dat je het überhaupt gezien hebt. En dat is vooral heel vervelend. Lijkt iets als dit is eigenlijk heel positief. En laat ook even weten dat hij er is. Maakt eerst oogcontact voordat hij inderdaad een complimentje geeft. En dat is heel leuk. Maar aan de andere kant is het
toch wel dat ik heb geleerd huiverig te zijn voor de guys die dingen achter je rug omdoen. Of ook het type oudere man dat een paar alcoholtjes op heeft en dan gewoon naar je toe komt. En je ziet dan je op je plek wil laten voelen, zeg maar. En dan van die dingen gaat doen als een hele carrière uitleggen. Omdat dat dan schijnbaar een manier van vereenzelviging is tussen jullie of zo. Van hier heb jij jouw struggle, hier is mijn struggle. En ondertussen heb je dan zoiets van oké, ik heb nu een hele carrière gevoeld. En zo. Nice. Ja, dat is wel interessant natuurlijk als je in die zin meerdere personalities kunt zijn. Dat je ook kunt ervaren wat dan een andere personality misschien meemaakt. Zeg ik dat zo goed? Ik weet het niet hoor. Esthetisch ben ik voor heel veel mensen constant wat anders. Maar ik ben gewoon eigenlijk altijd mezelf. Vooral als ik in jongensmodus ben, dan heb ik wel een heel andere postuur. Zeg maar gewoon omdat ik wat meer uit veiligheid doe. Ik ben mijn hele leven ook gewoon gewend, ook uit Groningen. Dat als ik als jongen heel vrouwelijk ga doen, word je uiteindelijk gewoon gegaybashed. Hoe cru dat ook klinkt. Gegaybashed. De Amerikaanse term van gewoon pootrammen. En vandaar... Ik heb heel wat overgecompenseerd in mijn leven naar de mannelijke kant op toe. Maar dat is absoluut eigenlijk nooit geweest wie ik ben. Omdat intern vooral mijn sociale relativering is compleet vrouwelijk. En dan heb ik altijd een beetje ertussenin gezeten, omdat ik wel van beide kanten weet hoe ze het doen of zo. En dan moet je inderdaad voor je veiligheid een spelletje spelen. Maar ik heb wel het idee dat het nu heel erg, hoe moet ik zeggen, actueel is met LHBTI. Ja, definitely. Ik weet niet welke letters er allemaal zijn, maar... de meeste geven er ook niet zo dat het wel heel actueel is. Doet jou dat nou goed of zo? Of moet ik het zien? Is dat een goede ontwikkeling? Er zitten heel veel keerzijdes aan. Aan de ene kant... Kijk, heel veel mensen, en helemaal de extremere mensen die er zo uitzien als ik, helemaal van mijn generatie als ze ook iets ouder zijn, maar ook daarvoor, de meeste zijn gewoon super kritisch op bedrijven. En wij zien als eerste als bedrijven ons gebruiken als een prop om maar een advertentie te doen, dat we moreel goed lijken met z'n allen als corporaties. En dat is gewoon uitermate belachelijk dat dat zoveel gebeurt. Maar aan de andere kant, een bepaalde mate van normalisering is ook wel goed. Het is alleen wel, ik kom wel oudere vrienden tegen die dan zeggen van het is leuk dat je er zo uitziet, maar al mijn vrienden halen nu wel al hun kinderen van school af omdat ze indoctrineren met LGBTQ propaganda. En dan heb ik zoiets van het komt niet van mij of zo, je kan mij daar wel zo backhanded voor blamen, maar dat gaat echt zover als dat sommige mensen dan met je het willen hebben over cultureel marxisme, wat een letterlijke nazi-herschrijving is van de Joden zitten in al je universiteiten en al je media en al je farmaceutica en regelen je hele leven. Letterlijk dan, je hebt gekleurd haar, de Joden veranderen je in een vrouw. En dat gebeurt nu op straat door de bullshit internetpropaganda die we hebben gehad, weet je, de laatste 5 jaar of zo. Is dat dan vervelend? Want natuurlijk inderdaad, mensen zullen jou snel daar inderdaad, die zien jou, die zullen misschien denken aan die kwesties en die zullen misschien heel snel over beginnen. Is het ook vervelend? Want jij wilt misschien gewoon jezelf helemaal zijn. Als ik mijn stem gebruik. Kijk, nu ben ik vandaag, ik ben nu absoluut niet chill op de camera, omdat ik niet goede foundation heb, die is een tint donker, dit is allemaal lichter. En mijn snor is nog 1 dag gegroeid, zeg maar, dus daar heb ik een cakelaag overheen. Maar alsnog, als ik mijn stem niet gebruik, dan gebeurt er een stuk minder. Als ik mijn stem wel gebruik en dan mensen inderdaad horen dat ik niet geboren ben, als dat ik er nu uitzie, zeg maar. Whatever dat dan ook betekent, dat is dan zeg maar wat de meeste mensen relativeren. Dan ben je gewoon een katalysator. Je bent echt een katalysator voordat de dingen gebeuren. Voorheen was ik gewoon een emo en een gothic in Groningen. En dan ben je anders voor mensen. En dan ben je ook een grotere katalysator. Gewoon van dat je opvalt dat er iets gebeurt. En sinds ik uit de kast ben als trans is dat nog een keer met een factor 10 gegaan of zo. En qua dat. Weet je, ik probeer hier te mediteren. En ben ik al te sociaal met mensen. Dat van alles naast me gaat zitten, et cetera. En ergens wil ik ook wel gewoon mijn rust. Maar aan de andere kant, doorgaans zijn de laatste tijd reacties wel veel positiever dan als je het inderdaad naar zoveel jaren geleden gooit. Wat zei je nou? Dan moet ik even naar toe lopen. Sorry, wat zei je nou? Ik zei het is voor de beachskip, dus de beachskip helpt ook bij creëren. Ja, inderdaad. Wat maak je nou? Een arm.
die helemaal hieromheen gaat en dan samenkomt in liefde en bloemetjes. Ja, dat is leuk. Ja, als het niet regent. Blijft het wel zitten als het regent? Nou, hopelijk met die bomen een beetje. Ja, onder de bomen. Anders zou het wel een beetje jammer zijn. Zit je de hele dag hier op je... Ja, klopt. Maar er lopen wel aardig wat mensen langs, dus de boodschap wordt sowieso wel gezien. Ja, en ook verteld, of hoe moet ik het zien? Want mensen zullen ook wel eens een vraagje stellen. Ja, zeker. Ja. Waaronder jij. Ja, waaronder ik. Ja. Want jij bent vrijwilliger? Ja. Je hebt hiervoor aangemeld? Ja, ze had een oproepje gepost op Instagram of er mensen waren die tijd hadden om te helpen. Ja. Nou, leek me helemaal leuk. De hele tijd over? Ja. Je hebt tijd over? Ja. Ja. Ja, inderdaad. Ja. Maar ja, is het leuk? Ja, zeker. Wat maakt het leuk? Nou ja, sowieso het samen zijn, het kletsen, maar ook dat je mensen langs ziet lopen en iedereen heeft een glimlach als ze het zien. Ja. Want ben jij ook bezig met de voorstreek? Nee. Dat hebben Kote en haar stagiair samen gedaan. Ja. Maar de reacties zijn wel positief, want ik begreep daar waren de reacties af en toe ook wel eens wat negatief. Of in ieder geval mensen die reageerden er wel op. Ja, nou ja, hier tot nu toe nog positief. Sommige jongeren die langs rijden, die zijn wat lacherig. Die hebben zoiets van, zijn jullie aan het krijten? Dat is toch voor kinderen? Maar niks negatiefs verder. En is het voor kinderen of... Nee, zeker niet. Maar het gaat meer om dan alleen om het krijten. Het gaat om het samen zijn. Het gaat om een boodschap duidelijk te maken. Het is niet alleen het krijten. Het krijten is het middel. En sta je achter die boodschap? Ja, zeker. Zeker. Wat is de boodschap? Nou ja, dat we allemaal een beetje aardig voor elkaar moeten zijn. En dat mensen soms door dingen gaan die je niet aan de buitenkant kan zien. Dus dat je elkaar een beetje compassie moet tonen. Omdat je nooit weet wat er in iemands leven omgaat. Zo ongemakkelijk voor zo'n camera. Is het ook nog hoor? Nee, we zijn lekker aan het krijten hier. Ja. Gaat goed. Veel reacties gehad? Ja, iedereen die hier langs loopt, die praat wel even met je. Dus dat is wel leuk. Je krijgt leuke reacties. Ja, want ik wist er eerst helemaal niks van de voorstreken. Toen zag ik in één keer zo'n artikel in de Leeuwarden Courant dat de mensen ook wel wat negatief erop op reageerden. Ja, maar daar hebben klopt. we nu geen last van, neem ik aan. Nee, nu helemaal niet. Nee, het is gewoon tot nu toe heel erg leuk allemaal. Ja. Ja, wat ben je aan het maken? Nou, we hebben hier 2 handen eigenlijk die naar elkaar toe reiken. En met hartjes en bloemen en zo. En we gaan hier nog allemaal quotes en in verschillende talen gaan we er woorden omheen zetten eigenlijk. Oh, Dus zo, daar komt nog wat bij. Ja, zo. Ja. Nee, dit vullen we gewoon in hier. Dus, en omdat het krijt is het natuurlijk wel zeer tijdelijk, denk ik dan, toch of niet? ja, als het gaat regenen dan gaat het weer weg. Het is klaar. Ja, dan... dus we moeten maar zien hoe lang het blijft. Maar is het niet jammer dan? Dat het dan als het straks, stel je voor het gaat inderdaad weer, ja, het heeft genoeg Ja, geregend dat wel. ook. Ja, is dat niet een beetje voor Jan met de korte achternaam, zou ik zeggen? Maar, Ja, het is afwachten hoe... ik heb wel eerder een krijtkunstwerk gemaakt en dat bleef op zich best wel lang zitten. Okay. Dus het is echt met stortbuien gaat het er wel af, maar met kleine buitjes dan blijft het vaak wel zitten. ja, want we kijken, ik weet haar naam zo niet, maar zij was vrijwilliger. Jij bent dan zelf ook kunstenaar? Ja, dat klopt, ja. Ja, ik maak zelf veel handlettering, illustraties, raamtekeningen, muurtekeningen. En ook wel een aantal krijtdingen gedaan. Maar vandaag help ik gewoon even mee. Dus, Leuk? Ja, zeker, ja. Maar wat doet je collega nou? Die is aan het uitvegen. Die is aan het uitvegen, zou ik zeggen. You're washing it all away? No, this part because we are going to ride there. Ah, okay. So You're going to write the words. Yeah. Yeah. So, are you happy? Really happy. Yeah? Is it going Yes. well? Because It's you're the boss here, I heard. I'm not a boss. You're the big boss. We work together. It's a collaboration, so it's not a boss. Artist collaboration. Yeah. Artist collaboration. Okay. Yeah. Now sorry. I'm really happy because then, I think this will be really meaningful. I'm also expat, so I know what it means to read something in your own language. It means a lot. So What is your language? Spanish. Oh, Spanish. Yeah, I already thought Yeah. so. But Yeah, Spanish. So I speak Spanish, English, and now what I'm do you learning. put in Spanish here?
Ten un buen día. That means have a nice day. I understand dia, Yeah, but dia. the rest, no. Yeah. So where are you from in Spain? No, from Chile. Oh, Chile. Oh, sorry. Yeah. Spain. Yeah, sorry. A lot of people talk Spanish, Yeah. of course, in the world. Yeah, Sorry. it's Sorry for my even close-mindedness. bigger than English, Spanish, actually. Ah, yeah. What is different then? In the language, Yeah. yeah, like the pronunciation of things is different, but and some words. But yes, people think Spanish is just from Spain, but Spain is the country that talk with the Z, and the other countries nobody talk like that. It's not neutral. What is interesting, of course, you're from Chile, Yeah. but you come here. How did you came here to Leeuwarden? From Chile, and you're an artist in Leeuwarden. I started traveling in 2016, so I lived 2 years in Australia and then everywhere. And can you hear me if I continue? No, but we can dance with Yeah, this. we can. Yeah, maybe do a dance. It's funny because it's so long. It's like, and then it does like I think it's just a half hour and then does that. Not even in 1 hour. I don't know. Yeah, it's 2:30 and it's Oh, really? then it's gone, I think. You were in Australia? Yeah, I live in Australia 2 years, and in between I met my boyfriend, and he's Dutch. Yeah. So we visit the Netherlands, and also we visit Chile, because out there I have also a really good job, not related to art, but to other things, because I study business strategies, so I help business to grow. And then I thought, I did some art here, and I really like it, and I thought, why to don't try, and I like the adventure to live in another country. So since then I'm living here, but I'm living here less than a year without the pandemic, so it's been a little bit difficult to connect with people and to get to know each other. Yeah. But how do you like Leeuwarden? A lot. Yeah? I like the people here, I like the opportunities, I like that I can give something to the city actually with my art. Yeah. And I read an article in the local newspaper. It was about the art, the rainbow. The rainbow, and that some people were a bit negative. We have some homophobic people commenting about that. Did you? How do I say? Did you expect that, or was it? No, all the contrary. When we did the design with my intern Janneke, we thought everybody will love it. That's what we thought. But I didn't expect. You have this misconception of the Netherlands. It's the same than equality and diversity. I mean, internationally, everybody thinks the Netherlands is the most inclusive country. So I never expected, but actually surprised me a lot, and that's why we took action on it. So we did things around the rainbow. We talk about it. I talked to, as much as I could. I thought that that's not normal. That you can't hate some group of people just because of fear, and we did even a demonstration. We did the weekend later. Achmea Tower. So we did a demonstration, and we had more than 400 people there painting. So then you know that it's a really little group who is against that, and the other group is just positive. Yeah, sometimes maybe you don't have to. Don't give the negative comments too many. How do you say? Too many attention. Attention, Because there's always. I have it the same with my videos. Sometimes somebody reacts with negative, and I think, it's just one person, you know. It's not. It doesn't. But then you don't. For me, I always see the good in people. So for me, it's so difficult sometimes to understand that people can be so negative. And not interesting. Maybe they could ask actually or have a conversation. They just go with the hate, and I don't let the hate flow. Yeah, but I'm laughing, but it's actually it's a bit. But I think here in Leeuwarden is more. I mean, in Friesland is more because of the fear of the unknown. It's like it's something new. I don't know what it is, and I don't want it close to me. That's the feeling of them. It's a bit. We have a saying: "Wat de boer niet kent, dat eet hij niet." I think it's translated: "What the farmer doesn't know, he doesn't eat." Yeah, it's more like it's the unknown. Yeah. Maybe a bit. I think it's the same because it's not. I don't think people, if you really explain to them and they really get to know people like that, they don't have the same opinion. I don't think so. Thank you very much. No, thank you.